Als marechaussee zijn wij verantwoordelijk voor de politietaak op de luchthaven. De luchthaven is erg groot en daarom hebben we ook collega's op de fiets. Dat noemen we bikers. Die kunnen goede lange patrouilles fietsen. En als biker ben je snel ter plaatse bij een melding. Je hebt overzicht, je bent herkenbaar voor het publiek. En je kan makkelijk je verplaatsen over de luchthaven. Dagelijks krijgen we veel meldingen binnen. Waaronder overlastmeldingen, overlast van personen. Zowel op de luchthaven als aan boord van een vliegtuig. Verwarde personen hebben we heel veel mee te maken. Overlast van dakken thuislozen, winkeldiefstallen. We doen dagelijks controles op de luchthaven waar we dus wapens tegenkomen bijvoorbeeld. Dit is verboden. Je moet van alles kunnen. Je moet van de trap af fietsen. Je moet kunnen stilstaan op je fiets. Je moet makkelijk op en af kunnen stappen. Je bent niet alleen maar aan het fietsen. Je moet soms ook iemand aanspreken of iemand spreekt jou aan en dan moet je ineens abrupt stoppen. Of je moet ineens omdraaien omdat er toch aan de andere kant van de luchthaven een melding is. Als marechaussee ben je natuurlijk niet alleen bezig met boevenvangen, je bent ook behulpzaam aan mensen. Passagiers die hebben veel vragen. Mensen die bijvoorbeeld verward zijn, die kun je helpen. Dakken thuislozen kun je helpen aan een plek waar ze terecht kunnen. Heb je alweer een plekje in Amsterdam? Dat maakt het interessant voor mij om op de luchthaven een politietaak uit te voeren. Where do you live? I live? Yes. Are you drunk? No. Hi? From drugs? No. Okay. Can you put that away? No. Just put it out on the ground? Yes, and then put it in the bin. Yeah. Why were you looking in the trash bin? Richting de avonduren, nachtelijke uren, heb je vaak wat minder vluchten. Dus je zal vaak wat meer te maken hebben met mensen die naar de luchthaven komen zonder echt redelijk doel. De winkels gaan namelijk sluiten, de luchthaven gaat 's nachts zelfs dicht. Om die tijden heb je vaak te maken met dat mensen niets meer op de luchthaven te zoeken hebben eigenlijk. Dan heb je vaak kans dat je dus te maken hebt met overlast. You can go to the train. You understand? To Sloterdijk. Yes. Don't come back to the airport, no. Because you get ticket. I understand ticket. Everything. Fine, you have to pay everything. I understand. Hey, yeah? Not too much. No. I understand. Okay. Good day. Yes, don't drink too much. No smoking. Yes. Can you put that out? Because we go inside. Het is een oude bekende en hij heeft nog een signalering openstaan dat hij nog 5 dagen moet zitten. Dus we nemen hem even mee naar plaats en dan gaan we daar alles afhandelen. Zo zit het daar. I have 4 joints bij, neem ik nog in beslag. No, it's not allowed on the airport. I seize them, we'll destroy it. Niet. Iedereen staat dus veel mensen. Ja, maar er zitten mensen erin. Mag even blijven staan. Heb je rijbewijs? Heb je rijbewijs? Broer, ga weg, want ik ga je mag even blijven staan. Wat doe je, broer? Mag even blijven staan. Ik wil je rijbewijs. Wat loop je voor mensen? Nu bij deze rijbewijs aan. Zoals je alsnog aangehouden. Je bent bij deze mee aangehouden. Je bent bij deze mee aangehouden. Hallo, die auto gaat uit. Ik ga je de boeien slaan. Ik ben bij deze aangehouden. Je mag niemand bellen. Kom die auto uit, vriend. Hallo. Laat maar los, broer. Kom maar die auto uit nu. Broer, laat maar los. Politie is nu hier aan de bak, mama. Mama, politie is aan de bak hier. Broer, doe rustig. Broer, doe rustig. Op de grond. Rustig, jongens, rustig. Okay, we hebben controle, we hebben controle. Wat doen jullie zo druk, broer? Ja. En je hebt recht op een advocaat. Word je kankerbed. Ik ben niet tot antwoorden verplicht. Word je kankerbed. Ja? We gaan je helpen opstaan. Oké. Ga maar even hier tegenaan staan. 42, nee. Hij is erg goeie. Hij zit daar, gordeltje om. Doe je gordel om. Ik heb een geslaagde dienst gehad als ik met een goed gevoel de luchthaven weer verlaat en weer terug ga op mijn fiets naar de Maxima-kazerne. En ik heb voor mijn gevoel bijgedragen aan een veiligere luchthaven.